We kennen in kwarten weg te stemmen. En dit hier door een volle meer partijen mij dan eer. En dan wil er wel zijn dat verkiezingen het feest van de democratie is. Dat was net even wat fatsoenlijk zonder. Oh ja. Om te zien wat de partijen al je voor u in Friesland in petto hebben wie zocht naar hokkermeisken op een listje uit Friesland. Daarnaast het partijprogramma erbij pakt om te zien of er iets Fries in komt. En hebben we nog contact zocht met de partijen, met de vraag wat voor Jim de drie wichtigste thema's van Friesland binnen. Het verschilt per partij hoe het antwoord formuleerd is. Zo is de ene partij krijgt wat kwarten van stof als de oren. Even wat cijfers. Er zijn dit hier 30 partijen die mij doen. En van die 30 partijen zijn er 39 Friesen verkiesbaar. 19 partijen hebben één of meerdere Friesen op een lijst staan. Dat is dus krijgt wat meer dan de helft van alle partijen had een Fries op een lijst. Hoeveel van die 39 Friesen kennen de meesten op straat aan is? Nee, geen Fries. Ik zo net hier dat er een Fries weer bij de PvdA. Ik heb geen idee eigenlijk. Ik wil hem toevallig erin zetten. Ik ben benieuwd dat ik zus Harry van der Molen, Hap de Moede Hoop, Aukje de Vries. Wat denk je hem dan? Nee, dat zei me niks. Op een Fries? Ja. Nee. Helemaal niks? Nee. Nee, dat zei me echt helemaal niks. Nee, het zei me niks. Waar ben je? Ja, nou, die zitten er voor Friesland, hè? Dit voor het CDA en VVD, ja. Maar goed, ik heb beslist een Fries en droer, toch? Nou, ik ben wel een beetje fanatiek wat dat aan gaat, ja? Dus wat dat aan gaat, dan zal dat wel aangaan, denk ik. Dat ik wel een Fries kies. Dan heb je ik nog het partijprogramma. Daarin zit alles wat de partij van doel is. Daar hebben we een sjoen en in totaal zijn er 20 programma's die we volslaan winnen. Daarin zeggen we van, als uw mooie provincie ik neem. In het zien van de 20 programma's kwam heel niet in Fries geval. Maar in de oren het zien kwam wel Friesland, Fries, Wolfa. In totaal 19 keer. Maar wat binnen ze nou eens van plan bij uw site? De VVD had 4 Friesen op een lijst staan. Aukje de Vries, Harry Bevers, Ivo Wolf en Roelof Teun Hoen. In het partijprogramma komt net één keer iets Fries waarom. Wol is het zo dat ze een geerverdeling van het volslijnde programma in het Fries gaat. Op een mail kregen we van de VVD binnen het inzetten op innovatie van boeren, de lelielijnen moeten komen en de maatstiepen komen voor de middeninkomens, de werkenden en de ondernemers. Max Aardema shit van de PVV was Fries op een lijst. Daarnaast komt het Fries vol weerom in het partijprogramma van de PVV, namelijk dat uw taal, Hollands en Fries is. Op uw fysiek van Frieske thema's kregen we geen reactie van de PVV. Van het CDA ben er wat 3 Friesen op een lijst. Harry van der Molen, Jaap Jonkers en Douwe de Vries. Ek komt het Fries waarom in het partijprogramma, namelijk dat het Fries en het Hollands waarom komen maat als erkende taal in de Groenwet. Maar je zoent toch zeggen dat het Fries al een erkende taal is. Er staat hier nog niks over taal in ons Groenwet. En heel lang liep het ik net nedig om een bepaling over taal in de Nederlandse Groenwet op te nemen. Want ja, de officiële taal van Nederland is het Nederlands. En die taal die wie ik onbedriegen. Alleen nog toch de verengelsking van Nederland, vooral in het bedrijfsleven en ik in het hoger onderwijs, ontstiet het plan bij het CDA en ChristenUnie om het Nederlands in de Groenwet op te nemen. Dat wie in het jaar 2008 nog onder premier Balkenende. Nou, daar kwam de volle reactie op in het Friesland. Als het Nederlands in de Groenwet komt, dan jet het Fries ik in de Groenwet thuis. Daar is doe bot voor lobbyt. Alleen nog om de Groenwet te verrooien, had in Nederland net een gewone meerderheid nodig, maar een 2/3 meerderheid nodig. En in de Tweede Kamer en in de Eerste Kamer. Nou, om het saffier te krijgen in het versplinteren politieke landschap dat we hebben, dat is een poepentoer, al hier en dal, joer te die. En op die reden is van alle plan doe om de Groenwet te verrooien net volop een hispelkaam. Nou, ik jou die op een briefje dat het zal deze keer echt net makkelijker wijzen om de Groenwet te verrooien. Dat ik denk dat het CDA en ik de ChristenUnie, ja, grif de beste bedoelingen met al haar voorstellen om een artikel over taal op te nemen in de Groenwet. Maar de kans dat zo'n voorstel onderwijs sneuvelt is nog heel tijd grut. Voor de Frieske thema stuurde het CDA dus investeren in Friesland, dit onder andere met de lelielijnen, zorg je tegen Pieterwijzen, dus een huisarts in eigen dorp en daarnaast moet de oerhiet betrouwbaar wezen. Op een lijst van D66 tienen ik 3 Friesen, Romke de Jong, Ojanne de Vries, Tjang en Marieke Vellinga Beemsterboer. Friesland
Nou ja, Friesland. Komt ik waarom in het programma van D66. Stiepen van de krimpgebieden, dus Friesland valt er ook onder. Er moet een Energy Valley komen in het noorden. En maar ik me Fries vielen van D66. Als thema's kregen we een klimaatbestendig beleid waarbij inzet worden op de lelielijnen. Meer bouwen, maar focus op lietse kernen en het voorkomen van laaggeletterdheid en het bestrijden daarvan. Dus die geen Friesen op een lijst van GroenLinks. Wol komt Friesland waarom in hun partijprogramma. Namelijk het beheren en beschermen van prachtige gebieden en daar vallen de woorden ook onder. Daarnaast is er nog een geervetting van hun partijprogramma in het Friesk. Op een mail kregen we wat thema's binnen van GroenLinks en dan is die versterking centraal. Zoals het versterken van de natuur en het waddengebied, het versterken van het leefbaarens en het versterken van de Friese taal en cultuur en dat het Friesk naast het Hollands als volwaardige taal sprutsen we het door het Riek. Voor de SP staat er één Fries op de lijst, dat is Ramon Vos. Verder weer niet Fries waarom te vinden in het partijprogramma en hebben we geen lijst met Friese thema's gekregen van de SP. Op de lijst van de PvdA staan 2 Friesen, Haptuma de Hoop en Christa Oosterbaan. Het Fries komt ik waarom in het partijprogramma, namelijk het beschermen van het watergebied en het investeren in regionale taal. En dat is ook het Friesk. De volgende thema's kregen we binnen van de PvdA. Wenjen. Er moeten meer wenningen komen, want je moet wenjen headlight. Daarnaast de lelielijn, die moet er ook komen. En het watergebied moet beschermd worden, dus geen gasboring. Voor de ChristenUnie staan er 2 Friesen op de lijst. Carlien Niesink en Andries Bouwman. Het Fries komt ik waarom in hun partijprogramma. Namelijk dat Nederlands, Fries en gebarentaal in de groenwet moet. De grote iepen landschap, zoals in Friesland, die moet behouden blijven en mijnbouwskeer moet ruimhartig vergoeden worden. Ook in Friesland. Op een mail kregen we de 3 belangrijkste thema's van de ChristenUnie ik ben. Namelijk zorgen voor elkaar, dus dat er een huisarts in een eigen dorp is. Dat er een sterke minskip wezen maat ijs komt dat er op Del, dat de lelielijnen er komt. En kiezen voor schepping. Voor de Partij voor de Dieren staat één Fries op een lijst, dat is namelijk Caroline de Groot. Daarnaast komt het Friesk ik waarom in een partijprogramma, namelijk het Frieske Front. En dat is het gebied 80 kilometer boven de Waaleilanden. Daarnaast is de Partij voor de Dieren de enige partij die het volslijnde partijprogramma in het Friesk oerzetten had. Dus net een geervetting. Als Friese thema's kregen we binnen de moet een lelielijn komen, de intensieve landbouw, dat moet net dat zorgt van landschapspinnen en er moet geïnvesteerd worden in de natuur. Dit zorgt ervoor te zorgen dat er een gezonde voedingsbodem komt, wat ervoor zorgt dat er meer insecten komen en dat zo goed wezen voor de gereidevogels. In 50PLUS zitten de 3 Friesen, Teun Wiersma, Herman Nota en Gerard Timmerman. We konden geen Friese thema's vinden in het partijprogramma en daarnaast hebben we geen reactie gekregen in uw mailbox. Voor de SGP zit er één Fries op de lijst, Tom Bakker. En waar weet kerst hij nog van dit filmpje? Vreselijk, al die echtscheidingen. Wat een ellende komt daar allemaal uit voort. Psychische problemen, ziekte, verzuim, werkloosheid, financiële problemen. Ik kon we Friese thema's waarom vinden in het partijprogramma. Namelijk dat de bregen bij de A6, dat moet een aquaduct worden. En daarnaast mag er geen leeg vleenroutes boven Friesland komen. Als thema's kregen we binnen een betere positie voor de gemeenten op het platteland, geen zinnenparken en een nuchter klimaatbeleid en stiepen voor de boeren. Verdenk staan er geen Friesen op de lijst en komt het Fries ik net waarom in hun partijprogramma. Wie toch dat we reactie kregen hier, maar ja, dat toch niet verkeerd. Voor Forum voor Democratie staan de 3 Friesen op de lijst. Erwin Jousma, Nienke Koopmans van de Veen en Johan Tolsma. Ik word bekend van de ELP. Daarnaast kwam het Fries letterlijk waarom in het partijprogramma van wie maakte namelijk het Fries behouden. Op een mail kregen we wat zaken binnen van het forum, namelijk het beschermen van taal en cultuur, de stikstofwet met van tafel en de perspectief bieden voor boeren en de economie stimuleren met onder oren de lelielijnen. Bij 1 zit één Fries op een lijst, dat is Petra Kamer. Ik word bekend als Kutheks op Twitter. Er staan geen Friese thema's op een lijst van bij 1. We hebben een mail van hun gekregen en die pakken we er even bij. 1. Economische rechtvaardigheid. Minimumleen naar €14 per uur. De lelielijnen die moeten komen. De iepen minskip is aan het falen.
En dat moet oors dus alle vormen van ongelijkwaardigheid moet prioriteit krijgen. Ek in Friesland. Ja, 21. Er staat 1 Fries op een list. Dat is Maarten Goudzwaard. Ik word bekend als de oud-voorzitter van Forum voor Democratie van Friesland. We konden geen Friese thema's waarom vinden in hun plan. Op uw verzoek kregen we de volgende thema's binnen. Namelijk de onbalans tussen het platteland en de stad Verlietsen. Met onder andere met de lelieline. Een agrarisch verdienmodel. Dat houdt in dat iedereen de verantwoordelijkheid draagt. Dus de burger, de consument, mag ik mij betalen. En het ontmantelen van windparken en zinnenparken. Dus meer natuur. Op een list van Code Oranje staan geen Friesen en er zit geen Friesk in het partijprogramma. Wel hebben we een mail van hun kregen, namelijk dat het Fries, dat moet lezen bij Friesland. Daarnaast moet er meer woningen gebouwd worden en moet er stiepen komen van de lokale en provinciale democratie en commissaris van de Koning Arno Brok, die er een heel goed plan van. Vervolgens staan er geen Friesen op de list en ben er geen Friese thema's en dan heb ik geen reactie gekregen. Bij NIDA staan er geen Friesen op de list, winnen er geen Friese thema's en heb ik geen reactie gekregen. Wel staan er wat Friesen op de list van de Piratenpartij, Wietse Brandsma en Frank Wijnands. Die kwamen het Fries Action in hun partijprogramma. Zo hoef je van de Nederlandse nationaliteit helemaal in Nederlands te kennen. In Friesland is Friesk genoeg. Via de klantenservice kregen we een DM binnen in uw mailbox. Namelijk de belastingsmaatregelen waarom draai je de yield heel uit de regio. Daarnaast investeer je in publieke voorzieningen. Daarin zorgen we de ledenlijnen waarom komen, maar ik glasvezel. En daarnaast het stiepje van lokale ondernemers. Bij de Libertaire Partij staan er geen Friesen op de list en wie er geen Friese thema's. Maar kregen we wel een mail binnen, namelijk meeske maar rustig. Meer lokaal bestuur en minder Europees en minder regeldruk en minder belasting. In Jong zitten we een stel Friesen. Dennis Goedhart, Jacob de Groot en Jan Gelen, de oudste van het stel. Getal naast hun is net hun leeftijd. Van Jong kregen we thema's binnen klimaat. Meestal niet smarrig meidje binnen het bokje en maar zelf daar de boesen. Onderwijs, je opleiding aanronden zonder studieschuld en stages eerlijk betalen. En wen je wenningen om in te wennen. In Splinter zitten geen Friesen en ben er geen Friese thema's. En heb ik geen reactie gekregen in de mailbox. Voor Boerenburgerbeweging staat Femke Wiersma op de list. We konden geen Friese thema's waarom vinden wel als een geervetting van hun partijprogramma in het Fries. Als thema's kregen we binnen een lang, duidelijk en betrouwbaar plattelandsbeleid. Meer bouwen in elk dorp voor elk zondehoes een 8e wenning bouwen. En de verzwaardig je dat het platteland leefbaar bloedt. Op een list van NLB staan 2 Friesen. Gerrit Preteller en Ivor Monzon. Die konden geen Friese thema's vinden en we gaan ik een reactie krijgen op een mail, dus wat weet volgende keer beter. Van list Henk Krol staan geen Friesen op een list, ben er geen Friese thema's en hebben ik geen reactie krijgen op uw mail. In oprecht zit Ian Fries, dat is Richard Zijlstra. Die konden geen Friese thema's meer waarom vinden. Wel is het zo dat we een mail kregen van hen, namelijk dat er geen windmolens bij komen matten, er moet meer naar de provincie en dat moet en eerst Nederland, dat moet een republiek worden. Er staat geen Fries op een list van Jezus Leeft, maar Friesland libbert ik net in het programma van Jezus Leeft. Vol kregen we wat geboden binnen op een mail, namelijk dat we uw identiteit weer ontpakken, de gaswinningsproblemen met het dubbele vergoed worden en het persen van boeren met stopje. Voor Trots op Nederland staat in Fries op een list, dat is namelijk Sebastian Veenstra. We konden geen Friese thema's waarom vinden en uw mailbox ik leeg bij Trots op Nederland. Even share. Van de volgende partijen bleef uw mailbox leeg, namelijk Ubuntu Connected Front, lijst 30, Partij van de Eenheid, de Feestpartij, Vrij en Sociaal Nederland en Wij zijn Nederland. Van Modern Nederland staat er geen Friesen op de lijst en minder in je Friese thema's, maar we hebben wel een mailtje gekregen met een reactie op het thema's. Dus wij vallen lezen. De 3 belangrijkste thema's voor Friesland. Wij bieden 2 thema's voor heel Nederland. Hierbij volgt informatie over wie wij zijn en waar wij voor staan. Hello darkness, my old friend. Van de Groenen hebben we Johan Lammering op de lijst. Ik ben geen Friese thema's, wel hebben we mail gekregen met thema's van hun. Namelijk het herstellen van de biodiversiteit, het stopje met winnen van fossiele brandstoffen en het behouden van jongerij met betaalbare huizen in dorpen.
Voor de Partij van de Republiek staan er 2 Friezen op de lijst. Sybren Klein en Mieke de Graaf. Dan ben ik geen Friese thema's en uw mailbox pleuier ik leeg. Al met al komen er wel een soort Friese thema's waarom. En dan gaat het dan voornamelijk meer over de krimpregio's, de natuur en vanzelfs de lelieline. En het Friesk zelf komt dan minder waarom. Nou ja, een soort succes en sterkte met stem.